Dit is ook een elektrische auto, een Fink City. Die heb ik 10 jaar geleden gekocht. Het was een van de eerste elektrische auto's op de Nederlandse markt. Hij rijdt maar 100 kilometer en dan moet je hem echt weer opladen. Maar voor het woon-werkverkeer is het een ideaal karretje. En mijn dochter maakt daar nog dagelijks gebruik van. Punt. Even opnieuw, pa. Nog een keer. Ik heb natuurlijk een thuisoplader met een lange, lange snoer. En daar laat ik de auto mee op. Ik heb uiteraard een leverancier met groene stroom. Ik heb die auto ook gekocht om iets aan het milieu te kunnen doen. Ik stoot geen CO2 uit. Ik doe niks aan luchtvervuiling. Ik gebruik schone elektriciteit. En het is op den duur ook nog goedkoper dan een vergelijkbare benzineauto. Per kilometer kost mijn auto ongeveer 4 cent. Een benzineauto 10 cent. Dus als je 20.000 kilometer per jaar rijdt, bespaar je al 1200 euro. En na een jaar of 6 speel je dan kiet en bovendien hoef je geen wegenbelasting te betalen. Punt. Deze auto heeft een mooie ruime laadbak. En zelfs voor een half invalide persoon als ik kan er ook nog een rollator makkelijk in meegenomen worden. Dat doe ik dan met deze. En ik kan hem zo uitzetten. Zo kan ik dan ook mooi boodschappen doen, een museum bezoeken of familiebezoek gaan, etcetera.